Intro, het was 5 centimeter begunstig, of dan 3. Yo gasten, we zijn er weer met een nieuw filmpje en ja, dat is een einde geleden, maar vandaag gaan we naar Brussel. En van deze keer is het niet voor een boel eraf te breken of met betogingen mee te spelen, maar naar een oldtimerbeurze. Hoe noemt het weer, papa? Interclassics. En je kent allemaal wel, hou van op Facebook delen en YouTube. Supercar Blondie, dat is een heel populair madamtje. Ze zit hier nu even mee zijn. Kijk een keer, oh, hello, can you kick to the camera? Live Supercar Blondie, maar ja, ze moet nog een beetje studeren tippen. Ja, dat is moeilijk, hè, dat allemaal kennen over die auto's, kijk. We zijn er naartoe gekomen en kijk daar zijn op de parking. He. On BMW M2, on Poes, mama, papa en ja, on een 135, een Supra en een M8, wat ik hier onderhol mogen zien. Daar, nog een rare Toyota. De Subaru niet. Ja, hier de Subaru, kijk hier zijn. En kijk hier zijn, dat is de auto van Dennis Blackmagic, ik zie dat direct. He. En hier ja, een ferm spel. He. Poes, Supercar Blondie, wat een auto is dat? He? Ja, oei, dat weet ik niet. BMW? Ah, een BMW, voilà ze. En hier kijk, een square Volvootje. Oh, ja, ik denk dat ik heel naar de parking ga rondlopen. Santé zeg. Kijk hier zijn. Ja, dat is ook chic, maar vent. Ja, ik ga met maat naar mee ben, want kijk, zit er gaan naar binnen, maar ik ben hier nog aan het filmen. Oh, en een ZTI.
ik kan er niet te veel kan babbelen in dat filmpje daar. Het worden er zodanig veel mensen. En ik zeg, ik kan een keer moeilijk staan roepen voor jullie zalen. Nee, ja, de Expo en Brussel daar moest maken, dan die buiten gehupt waren ook. Dus ik had een ander filmpje, allemaal korte filmpjes achter elkaar. Ik zei, pop, iedereen trekt hier eigenlijk foto's, kan dat daar een keer in gaan. En ik zei, kan je bekijken. Iedereen trekt daar foto's, zei ik, ook iedere keer korte filmpjes maken. En aan elkaar plaatsen en hups, op YouTube sturen. Maar weet je er ook wel, mijn edit skills, hoe dat je het er ook wel noemt, dat is eigenlijk gewoon hier knippen en plakken en dat is het. Ho, kan ik er eigenlijk gewoon niet te veel van. Hallo, zwart, Stefan, bedankt voor het kijken. Het is tot met er een beetje van nood net. En tot de hartstikke keer, want we gaan nog filmpjes maken, nee. Hallo, hoe is je er goed,